Deel vanaf de voorkant een driehoek af en zet hem vast met een klein elastiekje. Haal het lint om het elastiekje heen. Pak aan de rechterkant het plukje erbij en het lint gaat over het plukje heen. Pak ook aan de linkerkant een plukje erbij en het lint gaat er 2 keer omheen. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!